Lieve mensen, hartelijk welkom op dit taalcafé, dit bijzondere taalcafé, want we doen het vandaag heel anders dan anders. Normaal gaan we alleen maar praten in de foyer, maar nu hebben we gevraagd, kom eens lekker op het podium zitten in de zaal, want naast Nederlands praten kun je Nederlands ook leren door Nederlands te zingen. Ik ben heel nieuwsgierig. We krijgen uiteraard ook hulp van een stel Nederlandse mensen. En na afloop gaan we dan lekker eventjes napraten in de foyer hoe we het hebben gevonden. De lente komt aan Suriname, Tilburg en Amsterdam. Als de lente komt, ben ik voor jou, Tilburg en Amsterdam. Als het regen komt, dan neem ik jou, Tilburg. Heb ik heel mijn hart voor altijd verbonden, Amsterdam tot mijn gedachten. Als het mooiste stad in ons land. Al die Amsterdamse mensen, al die lichte zalen, trouwen, niemand kan zich beter wensen dan in Amsterdam te zijn. Dames en heren, waarschijnlijk kent u hem al, meneer Ab Smit. Hij organiseert heel veel in Leidschendam en Voorburg, zo ook het Taalcafé. Ja, met het Taalcafé willen we gewoon de mensen, de inburgeraars, een extra steuntje in de rug zijn. Naast de school hebben ze taalmaatjes die bij hun thuis komen of waar zij naartoe gaan, die extra oefenen voor het examen. Ik denk dat het heel belangrijk is dat mensen elkaar andere mensen ontmoeten en daarmee in Nederlands oefenen en in het Taalcafé gaan we dus op een hele makkelijke manier met elkaar praten. En dat kan over ieder onderwerp zijn wat je maar kunt bedenken. En vooral elkaar ontmoeten en elkaar begrijpen. Elkaar leren kennen. En dat is heel leuk. En hoe lang ben je al hier? Ik ben hier 1 jaar en 11 maanden misschien. En je spreekt al goed Nederlands, hoor ik. Ja, dankjewel. Gaat goed, inderdaad. Ja, het gaat goed. Ja. Maar voordat ik kwam naar Nederland, heb ik een beetje gestudeerd Nederlandse taal in Sint-Petersburg. En wat vond je ervan om net te zingen? Ik vond het heerlijk, prachtig te zingen en het is echt Nederlandse liedjes en dan hadden wij kans liedje van onze land. Dus ik vond het helemaal bijzonder. Hoe lang bent u al hier in Nederland? Bijna 7 jaar.
En vandaag is er een muziekavond vanmiddag. Hoe vindt u het? Ja, mooi. Ja, leuk. Ja, echt leuk. Ja. Dalai buslo, lolo, sisidlan ng bunga. Pagdating sa dulo, lolo, nabali ang sanga. Kapus kapalaran, umanap ng... Ik heet Nader, ik kom uit Syrië. Hoe lang bent u hier al? In Nederland. Ik ben hier bijna 3 jaar. Nederlands spreken gaat steeds beter? Ja? Ja, elke dag beter. Ja. Ja. Hoe vond u het zingen? Het is mooi. Alles ik hoor, alleen niet zingen. En dit is wat ze zei. Aan mijn moeder gaat het. Ik ben Arif, ik kom uit Afghanistan. Ik woon al in Nederland 2 jaar. Ik ben studeren Nederlands leren en bij Mondrian de school. Wat vind je van deze middag? Deze middag is heel leuk. Toen kwam ik de eerste keer hier. Ik wist niet eigenlijk wat is dit programma. Maar als ik zeker wist, ik kan zingen, een beetje zingen, mijn eigen taal. Wacht ik het erom, ik ben aan, als je het chasman had misham, de lichot robot om het aan, de bafarman het misham. La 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 la. Ik ben Fred en ik ken een heleboel mensen die hier vanavond waren, vanmiddag, die Nederlandse taalles geven. En die had het idee om een meezingmiddag te organiseren. Nou ja, dan heb je mij wel, dan doe ik wel mee. Hoe was het? Oh, hartstikke gezellig. Ik vond dat ze goed meezongen. Ik speel heel veel muziek, ook voor mezelf. Ik speel ook veel wereldmuziek. Maar dat Nederlands vind ik natuurlijk ook erg leuk. Dus om dit een keer te doen vind ik ook gezellig. En Ab, hoe ging het vandaag? Ja, we zijn heel blij. Het was heerlijk druk. Het was een experiment om het te proberen nu niet te doen met een gesprek. Met de mensen, maar met ze te gaan zingen. En wonder boven wonder gingen ze fijn mee. En dit gebeurt allemaal door Nederlandse vrijwilligers. Ja. En heb je ook behoefte aan nog meer vrijwilligers daarvoor? Het grappige is, we willen eigenlijk het liefst 1-op-1 werken. Want als je in een groepje komt te zitten met 5 mensen met 1 Nederlander, dan dat werkt niet. Dus we hebben altijd behoefte aan mensen die willen komen. En het is geheel vrijblijvend. Dus iemand die zegt, nou de ene donderdag kom ik wel en de andere donderdag heb ik geen tijd. Of ik heb niet de volle tijd, maar ik kom een uurtje. Iedereen is welkom. Hoe meer ziel, hoe meer vreugd.